één gebruik en dat is, we bouwen weer een nieuwe nieuwbouwwijk. En ik ben zo bang dat ze dan nieuwbouwwijken bouwen tot aan Groningen en dat ze Groningen gaan annexeren. Dus dat is eigenlijk de echte reden waarom niemand mag vertellen dat Drenthe best een mooie provincie is. En dan is de Onland ook weg, hè? Ook nog, allemaal. Ja. Wat wil ik nog meer zeggen? Kom maar goed. Melvin Bonnet. Ja, Assen. Drenthe is wel leuk hoor, Drenthe is echt tof. Maar Assen is, er was een schrijver die heeft het omschreven als, Assen, dat is de anus van Nederland. Wie maakt dat, Willem? En dat heeft hij heel goed gezien. Wie, welke schrijver dan? Ik zou de naam niet weten, dat is heel slecht, maar misschien heb ik het zelf wel bedacht, ik weet het niet. Oké, liedjes. Oh, ik doe trouwens ook zelf aan poëzie. Probeer ik tenminste. Even kijken, heb ik een gedichtje? Ja, dit gedichtje heet Leven. Hij vond het niet meer leuk, hij vond het niet meer fijn. Toen hebben we hem maar doodgereden met de Intercity-trein. Ja, dat is dan mijn poëzie. Ik heb er nog wel eentje. En die gaat dan over een positief onderwerp. Heet zon. De zon die schijnt. Oh, wat is het toch lekker warm. Ik voel het kanker al groeien op mijn arm. Ja, nou, dat is meteen ook in ieder geval van de liedjes. Ik word vaak omvergelopen. Er is niemand die me ziet. Glazen deuren gaan nooit open, want ook de sensor ziet me niet. En ik word nooit aangesproken, alleen om vloei voor wiet. Daardoor ben ik snel gebroken, want ik ben zo boos als grafiet. Nee, het is niet fijn. Nee, het is niet fijn. Nee, het is niet fijn om zo mager als ik te zijn. Ik ben niet wat vrouwen willen, ook al drogeer ik ze met wijn. Als ze mij zien gaan ze gillen, want alles aan mij is te klein. Mensen denken dat ik ziek ben, of een junk uit de goot. Of ze denken dat ik terminaal ben en binnenkort snel dood. Ik voel me vaak debiel. Ik voel me vaak debiel. Ik voel me vaak debiel. Want ik ben zo mager en fragiel. En nooit zie ik vrouwen wulps naar me kijken, want ze willen vast niet trouwen met mannen die op hongerkindjes lijken, met zo'n ingevallen bek. Boor je tot de curiosa, ze vinden je lichamelijk gek. Echt zo'n rare anorexia nervosa. Ik ben een magere hein. Ja, ik ben een magere hein. Maar dat is nog altijd beter. Dat is nog altijd beter dan zo'n volgevreten vetzak te zijn. La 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 la